Als je bij ons op de website kijkt, zul je zien dat er bij heel veel lezers bij staat dat ze zelf nivellerend zijn. No spang, dat zijn ze allemaal. Wat betekent dat? Dat betekent eigenlijk dat hij zichzelf waterpas kan zetten. Ik heb hier een voorbeeldje. Als ik die hier op de tafel zet, dan zag je net eventjes, pendeltje bewegen, gaat hij zich heel mooi waterpassen. En kun je dus aan de gang met je laser. Stel dat ik hem een beetje schuin ga zetten hier, dan zie je dat hij begint te knipperen. Dat doet hij om aan te geven dat hij zichzelf niet meer kan waterpassen, omdat hij gewoon te scheef staat. De meeste kruislijnlasers die hebben ongeveer een bereik van, laten we zeggen, tot 4 graden, waarmee hij mag afwijken. Dus als je buiten de 4 graden schuin gaat zetten, dan begint hij met knipperen. En dan weet je dus van, hé, er is iets niet goed. Eigenlijk alle kruislijnlasers die hebben een aantal verschillende standen. Zo staat hij uit. Het pendeltje beweegt niet. Dan kan ik hem aanzetten en dan gaat hij, staat het pendeltje los. Gaat hij zichzelf nivelleren. Maar ik heb ook een standje waarin hij wel aan is, maar het pendeltje vast zit. Ik kan hem nu bewegen, maar er gebeurt eigenlijk niks. En dat is eigenlijk bedoeld voor situaties waar je ook een bepaald schuinte wil aftekenen. Zoals je ziet, als ik hem schuin zet, dan gaat de lijn ook knipperen. Dat is dus om je te laten weten dat je niet aan het waterpassen bent, maar dat je laser te schuin staat. Er zijn ook lasers die je dus, waarbij je het pendeltje kunt vergrendelen en hem dus schuin kunt wegzetten zonder dat de lijn gaat knipperen. Sommige mensen vinden dat fijner. Dat er dus niet een lijn aan het knipperen is.